Basisschool De Panda is een Gentse stadsschool. Dit heeft veel troeven. De leerlingen van het vierde leerjaar leren over middeleeuws Gent van op een bootje. Superleuk! De andere kant, zit er maar eens een heel klein huisje. Ziet iedereen in het huisje met die blauwe deur en de blauwe handjes? Ja. Dat is een kinderhuisje. Dus vanaf de 17e eeuw. Deze week niet echt klas in de kijker, maar refter in de kijker. Er zijn drie leerkrachten die elke middag de leerlingen helpen om er een hele toffe middag speeltijd van te maken. Samen met de grote tuin en de leuke speelplaats plus middagactiviteiten zal het zeker lukken. Cora, wat vind je van de speelplaats? Ik vind de speelplaats heel groot en de kinderen kunnen heel veel spelen. Het is heel positief dat iedereen altijd naar achter kan. Ja, we hebben ook speeltuigen, we hebben van alles. Dus ja, ik vind dat wel een toffe tuin. Mr. Koens, wat vind je van deze school? Prachtig, het is een uitdaging. Veel interessante mensen, interessante kinderen. Ik heb me hier al deftig geamuseerd, moet ik zeggen. Wat vind je van deze speelplaats? Ah, dat is een heel ruime en grote speelplaats. Want er zijn hier weinig kinderen die zich realiseren dat wij een van de grootste speelplaatsen hebben van alle stadsscholen in Gent. Er zijn er die met veel minder moeten doen, veel kleiner, enkel steen, zoals hier waar we nu staan. Wij hebben nog een prachtige tuin achteraan. Dat is echt wel zeldzaam. En daar moeten we van profiteren. Optimaal gebruik van maken. Wat vindt u van de leraars en leerkrachten? Allemaal sympathieke mensen, hè, die hun vak goed kennen. Want om hier op de school te staan, moet je ook een beetje haar op je tanden hebben. Ik heb de indruk dat dat in orde is bij iedereen. Bij mij hangt het er nog boven, maar bij de meesten staat het erop. Op vrijdag 27 oktober volgt er een toonmoment in Jeugdhuis Theater Larf. Voorlopig nog alles mysterieus. Thema: het heelal.
Vandaar we zitten hier in Pandavlo. Hey. Ja man. Hey. Westside. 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 Westside man. Westside. Ja man. We zitten hier bij Pandavlo.